filmpje ga ik je laten zien hoe je de eerste code op de Arduino zet. Ik ga ervan uit dat je Arduino al geïnstalleerd hebt op je computer. Dat je een Arduino bord hebt. Dat je een USB kabel hebt. En dat je die kunt aansluiten op je laptop of computer. Ik heb hem nu aangesloten. Je ziet dat het power ledje is gaan branden. En voor de rest branden er nog geen ledjes. Nu ga ik de code erop zetten. Ik start Arduino. Ik ga naar File, Sketchbook, naar Examples, naar Basic en Blink. Dan heb je hier de code van Blink. Dat is een redelijk makkelijke code. Even commentaar weghalen. Hier wordt gezegd dat pin 13 een output pin is. Dus dat er iets uit moet komen. Hier wordt pin 13 hoog gemaakt. Hier wordt een seconde gewacht. Hier wordt pin 13 laag gemaakt. En er wordt weer een seconde gewacht. En dan begint het weer overnieuw. Dus dan opnieuw wordt pin 13 hoog gemaakt. Wordt gewacht. Wordt pin 13 laag gemaakt. Nou is het zo dat in de Arduino pin 13 al doorverbonden is met het ledje. Ik zal even de code erop zetten. Er zit een ledje hier zo, een intern ledje. En die gaat zo om de seconde aan en uit. En die zit al in de Arduino met een weerstand erbij. Ik kan even een wat groter ledje erop aansluiten, zodat jullie beter kunnen zien. Op pin 13. Ja, nu zie je. Dit is een groen ledje. En je ziet dat het ledje gaat branden om de seconde. Nu kun je die snelheid veranderen door die tijden hier te veranderen. Als hij nou met een halve seconde zou wachten. Dan gaat hij dus twee keer zo snel. Ik kan even uploaden. En dat zie je dus ook. Nou, nu weet je hoe je een programma op je Arduino zet. En hoe je een ledje aansluit op je Arduino. En dat is wat ik wou vertellen.